Hallo allemaal. Jullie zaten er al klaar voor, zie ik. Nou, ik nu ook. Dat het best wel een beetje eng, die start van zo'n live. Zit alles goed? Staat alles goed? Heb ik alles bij de hand? Maar goed, ik zit gewoon in mijn hobbyhok. Dus mocht ik iets niet hebben, dan pakken we dat er gewoon bij. Vanavond ga ik eigenlijk zomaar een kaart maken. Of zomaar, ja. Geen workshop of iets dergelijks. Geen, moet ik het zeggen? Met verf of inkt of wat dan ook. Ik ga eens gewoon een kaart maken waarbij ik gebruik maak van de standsmal van Studio Light. Een ticketmal. Deze met die, al die onderdelen, laat ik het zo maar even zeggen. De basis is deze met drie vakken. Nou, in die drie vakken, daar is weer een stans bij voor een matlaagje in de buitenste delen. Dus die past hier weer in. Dan is er bij een sierrand. Of twee eigenlijk, links en rechts. Die passen weer in die allerbuitenste lijn. Ik leg hem even weer op mijn magneetplaat. En dan zijn er nog twee stansen bij die in het midden passen. Oh, als ze uit elkaar willen, ja. Eén iets groter en één iets kleiner. Die passen dus weer in elkaar voor een matlaagje en voor de basis. Nou, ik heb al het snijwerk gedaan. Althans, het grote snijwerk, het stanswerk met deze. En ik ga ook gebruiken de ticketmal. De kleine pocket label. Hoe je ook moet. Ja, een pocket ticket. Volgens mij heet ze allemaal ticketmallen. Maar deze label is de basis. Daarop kan je een designpapiertje of iets doen. En daar is bij een pocket. En op die pocket kan je weer een leuke basis plakken waar een bloem uitgestanst wordt. Nou, dan zit er nog bij een houdertje of een lusje eigenlijk aan de label. Je kan nog een deel voorzien van designpapier, mocht je de achterwand niet helemaal willen doen. En er zitten afwerkingsdingetjes bij om het gleufje van die labeltjes te beplakken met designpapier. Nou, ik heb alleen de basis uitgestanst. Ik heb even alles bij elkaar gedaan, zodat ik het makkelijk kan pakken. Hele handige zakjes trouwens. Ik doe er altijd, zoals ik zeg, maar nu heb ik dan dit peperpetje van Minté. Die ga ik dan nu gebruiken. En dit is de Happy Place. Ik zal hem even snel laten zien, want dat is een hele leuke. Hij is niet helemaal compleet meer, maar hebben jullie een beetje idee wat Happy Place voor mooie papiertjes heeft. Luchtballonnen, cameraatjes, rolschaatsjes, scripts. Iets met fietsen, een hangmatje, blokjes, altijd handig die blokjes. Dan een soort raampje met een zonneschermpje, luchtballonnetjes. Hoe noem je dat ook weer? V-structuren, hout. Bloemetjes met een beetje geel-groenige tintjes, blauw en roze. Blokjes weer in een roze tintje. En dan die kleine kaartjes die er altijd bij zitten met aan de achterkant dus die, ja, een soort van lijstjes. En dan begint die weer van vooraf aan. Van alles zitten geloof ik vier. Van ieder soort zitten er vier in. Maar goed, bij mij niet meer, want dan daar is al wat uit gebruikt. En wat ik dan klaarleg, dan stop ik dat in dat zakje. Zal ik straks nog even bij de bij het lijstje zetten op de, in de webwinkel. 10 van die zakjes voor 7,50. Dat zijn echt heel handig.
Nou, die zet ik even aan de kant, want die ben ik niet meer nodig. Ik ga ook nog de stickertjes van Janine's lijn gebruiken. De Pixie Dust van Incon 3, dat is een hele leuke glimmer. Dan nog Nuvo Drops. In dit geval ga ik de Vintage Drops gebruiken. En dan de groene, dat is een hele leuke Regency Green. Ja. Ik ga nog stempelen. Ik ga nog met gesso aan de slag. Dus nou, van alles wat. En dan kunnen jullie gewoon gezellig met mij meekijken hoe ik dus zo'n kaart ga opbouwen. Nou, zoals ik al zei, ik heb al wat stanswerk gedaan. Het luisteren naar een stansmachine, dat is natuurlijk niet het leukste. Dus dat had ik al gedaan. Ik zal even alle onderdelen hier zo neerleggen. En ik heb voor de binnenkant, dus die twee vierkantjes, daar heb ik er nu maar één voor. Opberg, oh, enveloppen zie ik nou voorbij komen. Wat zei ik daar? Mapjes. Oh. Ik heb dus voor de binnenkant maar één designpapiertje. De achterkant is script. En de voorkant is met die rolschaatsjes. Die staan hier onderaan. Die komen straks nog net langs het pocketje wat ik erop ga verwerken. Nou, die basis die ga ik voorzien van een beetje gesso. Ik gebruik daar heel graag die sponsstokjes voor. Want dan neem ik gewoon een klein beetje gesso uit die pot. En dat duw ik dan in dat dekseltje. En dat is dan, ja, dat vind ik dan weer handig. Oh, een beetje veel zie ik. Dat ga ik langs de randjes doen. Ik gebruik ook heel graag de crackle paint, maar helaas is die tijdelijk niet leverbaar, dus we doen het maar met de gesso. Het crackelt niet, maar het geeft wel een heel leuk effect. En dan pak ik even de heat tool erbij, want anders moeten we zo lang wachten. Dan gaan we hem een beetje drogen. Wat ik ook heel erg leuk vind, als je gesso redelijk dik aanbrengt, redelijk dik, maar het heeft een beetje dikke stukjes. Als je die goed verhit, ik weet niet of ik het kan laten zien, dan gaat dat bobbelen. Kijk of ik het kan laten zien hoor. Dus dan wordt het zo heet, dan komt er een soort belletje. Daar gaat hij. Nou, en het belletje, dat is dan weer leuk om die straks in te drukken. Dan krijg je ook weer een heel leuk effect. Kijk, dan ga ik die iets induwen. En dan kan je dus met die gewone gesso ook best wel een crunchy randje krijgen. Nou, die plak ik gewoon op. Zoals gebruikelijk met de Dutch Double Door lijm in een naaldflesje. Of in een mini flesje, of hoe ze ook heten. Ik ben altijd heel slecht in het onthouden van de echte namen van producten. Ik heb overal mijn eigen naam voor. Dus voor mij gewoon een naaldflesje. Even kijken. Dan heb ik de buitenkant. Nou, daar heb ik blokjes voor gekozen. Ook die ga ik weer met die stokjes even voorzien van een beetje witte gesso. Geeft altijd net iets meer. Ja, iets meer uiterlijk aan een kaartje. Nou, hij mag daar even op liggen, maar dan kan ik de andere ook even doen. En die stokjes, die hebben we trouwens nu een hele leuke set van 6 van die stokjes voor €2,50. En het leuke is, je kan ze ook gebruiken, of je kan ze ook gewoon onder de kraan uitspoelen. Ik had de laatste per ongeluk één laten liggen met gesso. En die was een beetje hard geworden. Ik denk, nou, die kan ik wel weggooien. Maar ik heb daar gewoon het bovenste laagje. Zeg maar, als het bovenste of het onderste, hoe je het ook noemt, dat laagje hard is geworden. Ik heb het gewassen en geknepen en gedaan. Maar dat was gewoon, had gewoon veel te lang gelegen. Heb ik dat ene laagje heb ik gewoon eraf geknipt. En je kunt hem weer verder gebruiken.
Tenminste, die van mij ging dat prima. Ik moet wel zeggen, de foam tamponeerkwastjes, dat setje van 6 voor 2,50, die hebben wel blauwe sponsjes. Maar ze zijn verder exact hetzelfde. En is ook handig met ja, mixed media of ander kliederwerk met verfjes. Daar zijn ze ook heel erg ja, makkelijk voor. Deze ook nog een beetje bijdrogen. Ja, in zwart zijn ze ook, Stephanie. Nou, deze twee die plak ik op de buitenkant. Zo. Dan wil ik dat natuurlijk recht doen, maar dan zit ik steeds met mijn hoofd onder die camera. Dus... Zo. Nou, en die ticketmal, die had dus 3 vakken. En 2 vakken, die zijn al geruld. Dus je kan eventueel, als je wil, die buitenkanten heel makkelijk vouwen. Maar ik wil dat niet, dus ik doe dat niet verder. Nou, dan heb ik deze mooie versiersels nog. Die komen dus op die buitenkanten. Nou ben ik zo'n suffert geweest om ze al uit te stansen. Ik had daar natuurlijk even van die Easy Connect tape of iets onder kunnen doen. Maar ja, goed. Zo zie je maar weer. Ook ik vergeet dingen. Dus ik ga gewoon even met dat naaldflesje kleine stipjes lijm aanbrengen. En dan komt die er ook wel op te zitten. Maar ik moet zeggen, die ja, Easy Connect tape. Dat is een soort plakbandachtig iets, dubbelzijdig tape. Dat kan je meestansen. En dan heb je dus een soort van dubbelzijdig tapeje al erachter. Of je deze tegen elkaar kan leggen. Nou, dan krijg je dit. Dus dan heb je een soort van ovaal. Deze zijn trouwens ook heel erg leuk om ergens achter te steken, zeg maar. Kom ik later nog even op terug. Dus niet echt speciaal voor als standsversiering, maar ook zeg maar achter, iets achter een plaatje weg laten komen of zo. Zijn ze ook weer heel erg leuk voor. Dus multifunctioneel een standje. Nou, ik stip gewoon wat kleine lijmpjes. En dan plakken we deze op de buitenkant. Op de roze blokjes. Zo, nou, ik zal hem even weer dichterbij houden. Dus nu zit die versiering over die rand. Ik had dus gehoopt dat je dus ook ja, dat klopt. Als er heel veel kleine stukjes in zitten, echt kleine stukjes, en je stans dan met de Easy Connect tape, dan moet je er wel eens even... mee prikken, zeg maar. Dat je het even helpt om het eruit te krijgen. Maar goed. Blijven we ook lekker bezig. Nou, mijn basis ligt nu klaar. Nu ga ik die label erbij pakken. Met dat kleine pocketje erop. Ik heb daarvoor al de basislabel gestanst. En een stukje designpapier. Met die gaatjesrand erin. Ik weet niet of dat zichtbaar is. Maar dat heeft dus een stiksteekje. En er is een envelopje. Of een pocket bij. Nou, die heeft dus tijdens het stansen al rillijntjes gekregen. Dus het is puur even omvouwen. En je hebt een bijna kantklaar pocketje. Deze past ook in de pocket als je dit zeg maar als los kaartje wil. Of als de... Oh nee, sorry. Sorry. Nee, nee, dat was deze niet. Dat was een andere. Sorry. Ja, je kan hem ook als inktachtergrond gebruiken. Die leuke figuurtjes. Het is echt multifunctioneel, hè. Creatief bekijken van alle artikelen.
Ik ga nu op die basislabel ga ik dat stukje designpapier plakken. Ik heb daar die groene voor gekozen met die bloemetjes erop. Vond ik daar wel mooi bij passen. En dan plak ik er ook dat pocketje op. En die past dan weer precies op dat designpapiertje. Dus dan is je pocket mooi aan de binnenkant. Zover als je erin kan kijken, is die dus ook mooi bedekt. Kijk, nou kan je hier dus wat inschuiven. De voorkant, daarvoor heb ik die stans gebruikt met dat bloemetje. Dat was deze. Die heb ik weer uit designpapier gestanst. En die heeft zo'n heel mooi bloemetje. Nou, die past daar ook weer op. Ik doe er een klein beetje gesso langs. Dat is deze muts dus bij de andere deel vergeten. Maar dat komt zo wel goed. Ja, dit papier is erg leuk. Vond ik ook. Het is Happy Place van Minté. Deze die plakken we dan op die label. Wel in het midden even een dotje. En het is zo makkelijk met die stansen. Hè? Alles is precies van maat. Ik zit even te denken. Ik geloof dat ik de camera iets inzoom. Want het zit wel heel ver weg volgens mij. Als ik het zo bekijk. Kijk, op mijn telefoon is het veel dichterbij. Als dat nog lukt. Nou, volgens mij is het nou ietsjes dichterbij. Dan hoef ik alles niet zo heel hoog op te tillen. Nou heb ik het pocketje klaar. Het labeltje. En die ga ik op de kaart plakken. En daar wil ik eerst nog een beetje sisal onder doen. Dat moet ik even pakken, dat ben ik vergeten, maar zoals ik al zei, ik heb alles bij de hand. Even een schuifdeurtje open en ik kan erbij. Nou, ik heb gewoon zo'n zakje sisal. Dat is dat draderige spul. En dan slinger ik nog even het lijmpistool aan ondertussen. Ja, beter zo, hè? Toch net weer iets. Op mijn telefoon is het wel groot, maar ik zie het nou hier in de op de hoe heet het? Op de computer, op de laptop, dat het toch wel ver weg was. Een beetje sisal vind ik altijd net iets. Moet ik zeggen, geeft net iets meer, zeg maar, iets grappigs. Daar komt dan straks de label bovenop. En dan ga ik even wat stansjes uitstansen. Want ik vind deze van Janine's eerste lijn. De stencil JMA03. Die ga ik gebruiken. Als ik hem open krijg. Ja, op z'n kop. Ik had deze nog in de verpakking. Wel gebruikt natuurlijk. Maar ik ben nog niet zo ver om alles netjes te ordenen. De meeste zit al wel netjes in de map. Maar deze nog niet. Even kijken, die ben ik nog nodig. Ik wil gaan gebruiken de klok. Ik ben gek van die klok. Nou, zoals je ziet heb ik hem dus de vorige keer dat ik hem gebruikt heb niet netjes schoongemaakt. Dat is niet echt mijn ding. Meestal is het klaar en even schoonmaken. Maar ook dat is zo klaar. Mijn stofzuigertje doet het helaas niet. Ja, hij doet het wel, maar ik heb hem hier even niet. Die heeft iemand even ingepikt. Anders had ik even met het kleine stofzuigertje gedaan. Maar ik had dus vanmorgen in de gaten dat hij even was ingepikt door mijn dochter boven. De klok. Die ga ik even stansen. Dan pak ik gewoon het kleine handige stansmachientje van Vasen erbij. En een stukje wit kaartstok. Het enige wat ik Vasen wil adviseren. Als ze weer eens nieuwe stansmachientjes maken. Laten ze de basisplaat magnetisch maken.
Dat is een tipje voor mij aan vazen. Maar goed, er zal wel niemand van vazen hier kijken. Maar het is allemaal zo klein, dan het blijft wel liggen. Maar ik heb zoiets van, nou, als jullie dan toch een keer wat nieuws maken, dan moet je die zwarte magnetisch maken. De broodkruimels van tafel. Ja, nou, dat kan ook. Je kan er van alles mee opzuigen. De klok heb ik inmiddels gestanst. Ik zal hem even dichterbij laten zien. Die komt er straks bij op. En ik wil nog die vlindertjes gebruiken die weer bij de tweede lijn zitten. Dat is de JMA stencil JMA 05. Het zijn bloemetjes, takjes en vlindertjes. Nou, ik zou het wel weten als ik ook zoiets mocht ontwerpen. Dan had ik er ook takjes en vlindertjes op gedaan. Dus wat dat betreft had Janine een goede smaak. Die ook bij mij in de smaak viel, zeg maar. Ik weet niet wat ik nou allemaal aan het lullen ben, maar goed. Dan krijg je, ja, als je meerdere dingen tegelijk bedenkt en doet, dan praat je soms een beetje wartaal. nee, Mirjam, dat zou ik niet doen om magneetvellen op elkaar te plakken voor een stansmachine, want het moet echt de goede maat zijn en magneetvellen zit beweging in, die duw je in. Dus ik zou het echt niet doen. Maar ik zeg, nou is dit een heel klein dingetje, dus op zich valt het wel mee. Het is heel handig, heel goed te doen. Bij de grote zit natuurlijk altijd een magneetplaat bij, dus dat is geen probleem verder. Maar als ik zeg van, nou, als jullie dan toch iets nieuws moeten ontwerpen en bedenken daar, dan is dat misschien een tip. Maar ik wil de machine wat dat betreft nooit meer kwijt. Want hij stans, nou ja, zoals je ziet, in één keer. Ik vind het echt perfect. En ook, hij staat heel stevig. Er zit een hele grote zuignap onder, zeg maar. De hele machine heeft een zuignap. Nu heb ik hier natuurlijk allemaal rommel, maar er zit een duwmechanisme. Dus je zet hem neer, duwt die naar beneden en hij staat zo stevig als een huis. En dan kan je dus heel makkelijk draaien. Staat gewoon altijd naast me, altijd handig. Even kijken, waar was ik gebleven? De ticket. Daar waar, oh ja, ik had die aangezet, de lijmpistool aangezet. Bij de ticket zit een lusje. Dat lusje, dat heeft al die gaatjes, die openingetjes, die ook in die label zitten. Nou, die passen dus precies daar overheen. En dat kan je natuurlijk doen met designpapier. Je kan het doen met hetzelfde kleurpapier. Ik heb het met het gewone witte papier gedaan. Dan doe ik een klein beetje lijm om dat gaatje. Aan de voor- en achterkant. En dan plak ik daar die, dat houdertje, dat hangertje aan. Waar je normaal ook een label mee aan een koffer hangt, zeg maar. Zo. Dan heeft hij dus een ophanghaakje, laat ik het zomaar zeggen. Daar is een versiering voor. Dat was dat kleine frutseldingetje, die twee kleine rondjes. Nou, dan pak ik weer even het machientje erbij en mijn designpapiertjes. Oh ja, die heb ik in dat envelopje gestopt. Even kijken of we een stukje designpapier hebben. Het hoeft maar een heel klein stukje te zijn. Dat heb ik nog wel. Dan een stansje op de plaat. Even kijken, ik neem deze kant. Plaatje erop. En dan gaan we draaien. Hij loopt heel soepel. Dus het is echt met één hand te bedienen. En dan heb ik dus die twee kleine
ovaaltjes. Deze meteen even weer terug doen, want het zijn echt van die ietepietepeuterige dingetjes. Ik pak dan even een lijmflesje en dan doe ik om dat gaatje, of op dat dingetje, kan natuurlijk ook. Maar ik doe gewoon om het gaatje een beetje lijm. En dan pak ik even dat ding erbij. Dat vind ik altijd wel handig, want het is zo pietepeuterig. Ik heb zo'n mooi... Ik moet hem hebben. Waar, oh waar ben je? Oh hier. Zo'n sticky tool. Hoe heet dat ding? Zo'n plakkerig toeltje. Daar kan je dus hele kleine dingetjes zo mee oppakken. Nou, die pak je dan op. En dan plak je hem op de label. Aan de achterkant kan je er ook een doen. Dus weer lijm. Langs het randje of op het kleine dingetje. Dan pak je, moet je goed hard duwen. Zo, dan pak je hem op. Ik moet er dus even een nieuwe punt aan doen, want ik duwde te hard. En dan leg je het in de lijm. En hier zijn dus nieuwe punten voor te koop. Dat is geen probleem. Kijk, dan heeft dat een beetje een leuke afwerking gekregen. Inmiddels is mijn lijmpistool denk ik wel warm. Ja. Nou, omdat ik al weet dat mijn label iets boven het kaartje uitkomt, kan ik hier gewoon een dotje lijm doen en daar leg ik mijn sisal in. Zo. En dan ga ik dat labeltje ga ik opplakken met een stukje foamtape, als ik erbij kan. Ja, foamtape van ongeveer 2 mm dik. Dat plak ik dus over het sisal gedeelte. En ik doe dat met foamtape, omdat ik dat leuk vind dat je er dan nog iets achter kan plakken. En dan staat hij net iets meer boven op de basis. Nou, even kijken. Ongeveer. Hier zo. Ik pak hem even op, dan kan ik het iets beter zien. Zo. Daar komt hij. Beetje sisal wat spreiden. En dan gaan we lekker versieren. Ik ga even kijken. Deze klok. Oh, laat het 12 uur. Die wil ik nog graag hier achter. Maar ik heb daar dus al een stukje foamtape. Nou, wat ik dan gewoon doe, is ik knip daar gewoon een simpel stuk af. Dan doe ik er. Ja, even kijken. Wat zal ik doen? Ik doe daar foamtape achter. Maar dan komt die ook ietsjes boven staan. Gewoon een klein stukje foamtape. En dan plak ik die nog weer achter het sisal. Dus ik schuif dat gewoon een beetje opzij. En plak daar de klok achter. Nou, zo. Dan wil ik er nog de vlindertjes op. De vlindertjes van Janine. En die ga ik stansen uit designpapier. Even kijken, uit een restje. Hebben we nog een restje? En anders niet. Oh, die gele was ook wel leuk. Roze. Ik pak dat gele, als ze daar nog uit kunnen. En anders pakken we een ander stukje. Ja. Zo. En doe ik dat kleintje er ook bij. Ja, kleintje gaat er ook bij. Dus nog een stukje. En die doe ik in dezelfde kleur. Nou, plaatje er weer op. Even mijn stansmachientje er weer bij.
En dan heb ik twee kleine vlindertjes. Even kijken waar mijn dingetje is. Ik heb nog steeds zo'n oud schoonmaakborsteltje. Die is nu inmiddels van Fasen. De tool om je stansen mooi schoon te vegen. Het zijn echt hele handige dingen. Ik heb deze al jaren. Maar ik zie wel dat die nu zo langzamerhand aan vervanging toe is. Dat er toch wat haartjes beginnen uit te vallen. Maar goed. Als het goed is, ben ik van de week weer in de winkel. En dan zullen we eens kijken of daar nog iets voorraad van is. Nou, de vlindertjes heb ik nu gestanst. En daar komt er één van aan de... Als die mee wil, ja. Eén komt er aan de linkerbovenkant. Ja. Ik doe dat gewoon met een dotje lijm met mijn lijmpistool. Maar je kan het natuurlijk ook gewoon met tape doen. Of met gewone lijm. Dus dat maakt niet uit. Maar ik ben echt wel iemand van het lijmpistool. Ik weet niet waarom, maar ik heb daar iets mee. Lekker snel, denk ik, dat het dat is. Nou, dan had ik, dacht ik, ook stempels klaargelegd. Want ik wil de ticketstempels er ook bij. Ik wil daar graag een ticket overheen. Dan moet ik even spieken of ik die toch netjes weer in het doosje heb gedaan. Oh. Hey. Ik heb dus een speciale map met alles van Janine. En daar staat dus ook... Oh, hier is de ticket. Ik wil zeggen, daar zat dus een ticketstempel bij. Maar ik heb hem gevonden. Nou, een stukje wit papier. In dit geval heb ik gewoon de achterkant van het karton waar ik ook de kaart mee heb gemaakt. Dat gebruik ik nu gewoon, want dat is ook glad. En de andere kant is linnen, dus dat kan gewoon. Volgens mij vroeg er iemand over dat borsteltje. Ja, dat is een toeltje met... ja, een veegmachientje, zeg maar. En dan ga je zo mee over je stans. En dan drukt hij eigenlijk alle restjes papier eruit. En de andere kant heeft hij een puntje. Waar je dus eventueel nog extra hulp mee kunt doen. Echt super handig. Alleen deze is al jaren oud. En we hebben hem nu van Fasen. Uit mijn hoofd zeggende. Maar ik weet niet of Janine er nog is. Anders... weet zij het vast wel. Of ze heeft het misschien al wel gezegd dat ik het gemist heb. Ik ga nu stempelen met VersaFine Clear. Ik heb de stempel in mijn stempelhulp gedaan. Doe ik niet altijd. Want soms wil ik graag een crunchy stempel. Maar in dit geval wil ik een mooie, perfecte stempel. Je legt dan de stempel of het papier met de magneetjes vast in de stempelhulp. Dan leg je de stempel op zijn plek. Nou, dat maakt nu niet zoveel uit, omdat ik die toch uit wil knippen. Dan doe je het deurtje dicht. Komt je stempelhulp omhoog en neemt de stempel mee. Dan kan je hem beinkten. En kan je stempelen. Denk je nu van, oh, het is niet mooi gelukt. Dan doe je gewoon nog een keer dat deurtje dicht en duw je nog een keer. Heb je de stempel wel goed beinkt, dan kan het ook zijn dat het duwen net niet hard genoeg is gegaan en dat hij niet alles afdrukt. Dan moet je niet meteen hier weer inkt op gaan doen. Maar ga eerst dat deurtje nog eens een keer dicht doen en duw hem nog een keer aan. Heel vaak zit de inkt nog op de stempel en heeft daar dus het papier niet goed geraakt. Mocht je hem toch niet goed beinkt hebben, dan kan je altijd nog even zeggen van... ik doe er weer iets inkt bij aan.
Want hoe vaker als je de inkt bij op doet, ja, dus te voller wordt je stempel. En dan wordt de afdruk vaak niet beter op. Nou, even mijn stempel aan de kant. Dan heb ik hier de ticket. En van een ticket vind ik het altijd leuk als die gaatjes ook echte gaatjes zijn. Wat doe ik dan? Ik pak dan mijn, heb je het weer? Screw hole punch, hole screw punch. In elk geval een soort gaatjesboormachine. Daar zitten verschillende groottes in. Dat zijn van die ijzeren scherpe mesjes, rondjes. Zitten er twee in, van klein naar groot. En de kleinste, die zit erin. Die gebruik ik nu. Daar ga ik die gaatjes mee openmaken. Dus ik duw gewoon met dat apparaatje, duw ik op die gaatjes. Het past niet helemaal precies, maar ik vind het gewoon heel erg leuk, omdat je dan echt die openingetjes krijgt die je normaal ook bij een echte ticket hebt. Dus het is gewoon opzetten en duwen en dan gaat hij draaien. Als ik kan proberen of ik het zo kan laten zien, dan gaat hij dus draaien. En dan draait hij dus zeg maar met zijn scherpe mesje, draait hij dus die gaatjes. Nou, ik vind dat helemaal leuk. Dan pak ik een schaartje. Nou ja, ik hoef al niet meer te vertellen, denk ik, welke. En dan ga ik die buitenkant ga ik dus even uitknippen, zodat ik een hele leuke ticket krijg die ik schuin over de kaart plak. En die ook schuin kan blijven staan. Volgens mij heb ik het al eerder verteld hoe ik dat doe. Maar dat maakt niet uit. Ze moeten mij ook altijd dingen vaker vertellen. Voordat ik het echt onthoud. Dat is leuk hè, met die gaatjes zo. Nou, dat vond ik zelf ook. Geeft net iets meer echt het idee van een echte ticket. Nou, de knippen doe ik een beetje snel. Dat is eigenlijk niet de bedoeling. Maar goed. Hebben jullie ook zo genoten gisteravond van het kleurwerk? Oh, ik werd daar helemaal zen van. En het mooiste was, ik was heel nieuwsgierig naar die verf. Dus ik denk, ik moet die uitzending zien. Maar ik moet mijn moeder ook soms even helpen. Dus ik denk, ik zet mijn telefoon aan en dan doe ik zo alles tegelijk. Ik zeg, oh, ik zeg, mam, wat is dat toch mooie verf. Nou, heb jij die verf niet? Ik zeg, nee. Ik zeg, die is net nieuw en die heb ik nog niet. Ik zeg, die is volgens mij net in de winkel nu. Ja, nou, dat kan toch niet dat jij die verf niet hebt, bla bla bla. Dus met andere woorden zegt ze, ga jij maar eens even die verf bestellen. Dus, er is een bestelling van mij in de winkel. En misschien mag ik hem zelf wel inpakken, geen idee. Maar ik vond het wel heel erg lief. De tickets. Die heb ik dus echt met gaatjes gemaakt. Die ga ik straks gebruiken. En ik wil de takjes bij. En dat vind ik ook weer zo gaaf, die takjes. Want dat is een grote en een kleine. En toch zijn ze van hetzelfde bloemsoort. Ik zie ook heel vaak takjes die dus van verschillende bloemensoorten zijn. Ook leuk. Daar niet van. Maar ik vind dit ook erg leuk. Even kijken. Dan had ik al een stukje groen papier klaargelegd. Want ik wist al dat ik takjes ging maken. Nou, papier erop. Plaatje erop. En dan gaan we die even stansen. Hij vliegt er. Hij stanst echt. Kijk nou, alles. Het vliegt eruit. Zo goed stanst hij. Nou, ik pak. Of ik draai ze er nog even een keer door. Want ik wil meer takjes. De
Dus ik slinger gewoon nog een keer. Draai het wieltje nog eens rond. Ik klap niet in mijn handjes. Nou, kijk. Weer een paar takjes erbij. Je kan ze eventueel ook nog embossen. Want er zitten dus openingen in. Dat die takjes een beetje opgebold worden. Ik moet heel eerlijk zeggen dat dat iets is wat ik heel weinig tot niet doe. Maar goed, dat is weer een dingetje van mij. Ik, op een of andere manier komt daar gewoon niet van. Maar dat mag de pret niet drukken. Het blijft een blaadje. Nou, eens kijken. Dat ligt nog los. Dan had ik mijn ticket nog. En dan ga ik mijn bak met bloemetjes pakken. Niet doorvertellen, hè. Ik heb heel veel bloemetjes. Even kijken welke kleuren. We gaan een beetje in de mint tintjes. En mint en roze. Nou, pakken we lichtroze. Ja, en embossen kan ook met deze machine. Er zit, even kijken of ik hem er zo bij kan pakken. Er zit een rubbermatje bij. En een ander plaatje, zeg maar, voor de combinaties. En dan kan je er ook mee embossen. Geen probleem. Even kijken, wat had ik nou? Roze en een beetje ja, blauw-groen. Groen aqua. Even kijken of we daar plek voor hebben. Zo. Ik hoop dat ik ze uit beeld heb. Maar dan is ik schaam me diep voor al die bloemen. Dus bloemen komen dus uit eigen assortiment. Staan niet vermeld in de web, op de website bij de Hobby Vision Facebook Live. Maar er zijn natuurlijk heel veel bloemen in de winkel. Zoals deze hele mooie setjes van 49 Markets. Daar hebben we heel veel mooie bloemetjes van. Althans, hadden we. Ik heb geen idee. Ik ben even een tijdje niet in de winkel geweest. Dus ik durf niet te zeggen wat de voorraad allemaal nog is. Maar goed. Even kijken. Ik ga hem beplakken met wat bloemetjes. Even kijken wat er een beetje mooi bij past. Daar ben ik dan wel zo'n muts in. Het moet er wel een beetje mooi... beetje bijkleuren, hè? Even deze schaar. Nou, bloemen komen overal en nergens vandaan. Overal waar ik ook maar iets van bloemen tegenkom, dan ben ik net zo'n kraai. Dan zal en wil en moet ik bloemen. Even kijken. Wit. Wit is ook wel heel mooi, denk ik, erbij. Ik ben dan ook nog zo'n muts die alles per kleur gesorteerd heeft. Steeltjes rol ik vaak even op. Gewoon omdat ik dat leuk vind dat dat krulletje dan een beetje er langs komt kijken. Nou wil ik nog iets van een roze. Een heel zacht roze. Ja, deze. Deze knip ik wel het steeltje af. Even zien. Ja, dit gaat het worden. Ik doe dat gewoon met mijn lijmpistool, dot lijm erop. En dan duw ik ze op zijn plek. Ga je eens even niet zo eigenwijs doen. Zo. Dan de roze erbij. Nou, en dan heb ik die takjes nog. En ik heb de tickets nog. Dus even kijken. Ik ga die tickets ook echt afscheuren. Zodat je dus echt leuk die gescheurde kantjes krijgt. En dan frommel ik er een beetje ja, een beetje kreukelig toestand van. Gewoon omdat ik dat leuk vind. Doe ik ze met een dotje lijm aan elkaar. Dat kan natuurlijk ook met gewoon... gewone lijm. Of met een stukje tape. Of wat je ook maar hebt. Maar ik ben dus echt van het lijmpistool. Zit lekker snel vast. Dan ga ik nog bloemetjes. Of dingetjes. Takjes pakken. Plakken.
Ja, ik pak ze eerst, maar ik plak ze als tweede. Nou, die schuif ik ook gewoon onder de bloemetjes. Duw ik ze aan met een beetje lijm van mijn lijmpistool. En ik plak eigenlijk alleen het steeltje maar vast. Zodat je nog een beetje kan spelen met de blaadjes en de bloemetjes. Nou, dan gaan we nog even deze kant op. Daar ga ik even kijken. Deze komen erbij. Ik denk dat ik daar iets van licht roze doe. Bij deze ticketstands. Oh, ik zag het niet zo gauw. Zit iets niet bij. Ik weet niet wat er. Ik kan de vraag niet meer zien. Ticket. Ja, die stempel zit geen stands bij. Dat klopt. Maar we moeten ook een beetje handwerk blijven doen, toch? Vind ik altijd wel leuk. Een beetje handwerk. Nou, steeltjes zijn soms voor mij iets te lang, dus die pluk ik er gewoon af. Die komt daar. Dan pak ik nog een beetje wit. Of misschien wel twee. Eens even kijken. Oh, Janine is er nog, dus die antwoordt nog even op de vraag die ik gemist heb, volgens mij. Ik kan niet alles tegelijk. Ja, wij vrouwen kunnen wel heel veel tegelijk. Maar soms niet alles. Nou, die daar nog een beetje. Deze nog erbij, denk ik. Even kijken. Ja, die komt er ook gewoon bij. En toen was mijn lijmpistool leeg. Dus moet ik even een nieuw lijmdingetje pakken. Zo. Dan heb ik nog een takje. Die gaan we een beetje omhoog naar boven doen. Til ik gewoon het bloemetje iets op en dan duw ik daar dat takje achter. Nou kan je hier nog een strik aan doen, maar dan denk ik, dat vind ik jammer, want er zit dat leuke oogje en zo aan. Ik ga wel iets doen met een lintje. Ik pak er even een lintje bij. Even kijken, een lintje. Moet ik even kijken welke kleur, want groen is misschien ook wel leuk, hè? Een beetje in dat aqua. Hopsakee. Even kijken of ik de groene of de witte doe. Vaassen heeft nou heel veel leuke lintjes. Ik denk dat ik die groene doe, dat haalt het net iets op. Nou, dan maak ik daar even een strikje in. Even kijken, nee, die wordt te klein, iets groter. Dit is dezelfde manier als de strikjes maken. Dus heb je een strikjes maken, dan doe je dat op dezelfde manier. Zo. En deze die vrommel ik een beetje in. Hou hem even vast. En dan gaan we deze nog gebruiken. En ik wil hier nog een leuke tekst op. Die kan ik ondertussen wel vast uitzoeken. Even kijken. Even kijken. Ja, mijn hele boekje is al uit elkaar gevallen. Zo vaak blader ik er alleen al door. Maar ik wil van die kleine witte wil ik een tekstje. Make today awesome. Nou, die vind ik meteen goed. Die plak ik in het midden. Op dat pocketje. Make today awesome. Nou, de dag is al bijna om, maar goed.
Nou is dit gewoon lint, dus het zal niet kreukelen. Het is satijnlint. Maar ik buig hem gewoon een beetje om. En dan wil ik die eigenlijk hier aan de zijkant nog ergens. Even kijken. Ja, nou. Valt een beetje tegen om dat daar te doen. Ik kan hem ook, dat gaan we even doen. Ik ga even iets herstelwerk doen. Ik maak gewoon mijn roosje weer een beetje heet. Want dan kan ik hem zo oppakken. Want dan smelt je eigenlijk het lijm van het lijmpistool weer. Want ik wil dat lintje eraan. En ik vind dat lintje eigenlijk wel heel mooi als dat hier zit. Oh, uit. Ja, ik vind hem toch aan de grote kant. Dus we maken hem even iets kleiner. Beter is, ja, dat gaat beter. Ik vouw hem dan even iets naar beneden. Dan doe ik daar een dot lijm onder. En dan mag die lekker daar plaatsnemen. Dan doe ik nog wat zwaluwstaartjes aan het lintje. En dan het witte roosje die ik er net afgehaald heb, die plak ik daar weer bovenop. Zo. Nou, dan heb ik nog een klein vlindertje gemaakt. Die komt aan het ticket stempeltje. Die zit daar een beetje bovenop. Dan eens even kijken. Wil ik nog de vlindertjes voorzien van de Nuvo dropjes. Eerst, ging bijna mijn doosbloempjes. Als je Nuvo dropjes gebruikt, of wat voor dropjes dan ook, dan ga je vlindertje. Oh nee, ik was vlindertje niet vergeten. Hij zit erop. Dan duw je eerst in het flesje of je knijpt in het flesje totdat er al wat uitkomt. Dan ga je hem op je werk zetten en duw je verder. Dan weet je zeker dat je geen luchtbellen krijgt. Ben je klaar met je dotje, dan ga je hem loslaten en het flesje recht omhoog tillen. En dan krijg je echt de mooiste druppeltjes, dotjes, hoe je het ook wil noemen. Op de vlindertjes heb ik nu wat van die groene dotjes gemaakt. Druppeltjes, Nuvo drops. Nuvo vintage drops zijn dit. Ik weet niet of het allemaal te zien is. Ik zie het zelf nog niet. Het duurt altijd heel lang voordat ik dat zelf ook eens zie. Maar goed, ik denk dat jullie het wel kunnen zien zo. Nou, en dan heb ik nog de Ink On 3. Dat is van die serie waar ook die No Line inkt van is. Die stempelinkt, zeg maar. Daar hebben we dus ook hele mooie glitter van. En die glitter is vloeibaar in een flesje. Het heet dus ook Liquid Pixie Dust. Dus vloeibare engeltjes stof, zeg maar. Dat schutje, er zit een balletje in. Of te horen is. Maar. Dan duw je dat pipetje, zeg maar, duw je in. Laat je hem los. En dan heb je dus een heel mooi pipetje vol met, ja, echt de prachtigste glitter.
vloeibaar. Dus je hoeft maar heel iets dat, nou in dit geval het bloemetje, aan te raken. En het komt al op de blaadjes. Nou, ik hou ervan, een beetje glitter. Ik knijp heel ietsjes in dat pipetje, in dat tuutje. Een soort rubber handvaatje. Ik weet niet of het te zien is, dat het echt heel mooi glanst. Ik hou er wel van als die bloemetjes een beetje glans hebben. Nou, het moet natuurlijk nog even drogen. Het is vloeibaar, hè? Dus daar nog een beetje. Ik moet wel weten wanneer ik ga stoppen, hè? Want ik ga altijd maar door met die glitter. Meteen even dicht doen, want je moet hem niet omgooien. Nee, Sizzix is samen met het lijmstoel van Fazen, vind ik zelf de fijnste lijmpistool en lekt absoluut niet. Nou, dan heb ik nog mijn sponsstokje. Daar ga ik nog een beetje mee over de blaadjes. Een beetje dat ja, toch iets crunchy-achtig effect eraan te geven. Ik hou er wel van. Hoeft niet, alles kan. Niks moet, alles mag. Het is jouw kaart en dit is mijn kaart, dus ik doe het lekker wel. Nou, de randen van de wit heeft natuurlijk niet veel zin, want dat is al wit. Hier doe ik nog gewoon wat op. Daar doe ik nog iets op met de zijkant. En dan is mijn kaart klaar. Wat kan ik er nog bij vertellen? Hij heeft dus een pocket. Dus wil je nog iets schenken van financiële bijdrage of iets dergelijks? Dan kan je dat hier inschuiven en dan is de ontvanger die hem dan krijgt heel blij. Dat weet ik sowieso. Ik laat hem even drogen met alle dropjes die erop zitten. En dan ga ik even lekker naar de koffie. Ik weet niet wat jullie gaan doen, maar dat was mijn plan. Ik wens jullie een fijne avond. Vond het weer gezellig dat jullie er waren. Morgen is weer een live. Morgen is het alweer maandag, dus weer een nieuwe start, nieuwe week, nieuwe ronde, nieuwe kansen. Ik zeg fijne avond en tot een volgende keer. Doei doei!